Dit wordt een verhoogde border met een bankje. Tegen het huis aan komt nog een border. En op die manier kunnen vogels echt alles vinden wat ze nodig hebben. Ik heb gekozen voor kastanjehouten palen. En dat is niet helemaal zonder reden. Want in deze palen komen allemaal scheuren in de loop van de tijd. Er allemaal insecten in gaan zitten. En dat is natuurlijk eten voor de vogels. Dit wordt het bankje. Het zijn eikenhouten schaaldelen. Maar voordat ik hem hier tussen kan hangen, schroef ik eerst nog twee balkjes aan de zijkanten tegen de palen aan. Omdat alle palen handmatig de grond ingeslagen zijn, staan ze een beetje scheef. En het is daarom handig alles even heel goed waterpas af te tekenen voordat je het zitblad vastzet. Zo, dan komt deze erop. En dan is dit het bankje. Nou, hij zit ook nog eens lekker, maar ik ben nog niet helemaal klaar. Want kijk, deze buitenste rand van de plank, dat donkerhout, dat is het jonghout van de boom geweest. Dat noem je het spindhout. En dat is wat kwetsbaarder. Dus vocht en schimmels kunnen op die manier de plank inkomen. Dus dat zag ik er nog vanaf. Nou, dat is toch een superleuk zitje zo aan het water. En als die vogels er nou ook zo over denken, dan zit het hier wel goed.